Well, buenas tardes. Bienvenidos hier in Rancho Stroopland. Emmerhaan van 1 oktober 27, 2020. En nu zou wat doen, ik wil barbacoa de res maken. En ik heb hier een vriend die hier staat terug van Mexico. En die als hij geschickt was, die heeft me dat recept geschickt. En nu wil ik dat maken. En van der wil ik wel van der maken is plus den salsa, wat we dat gebruiken. Vanmorgen hebben we de taquitos even. En nu wil ik je wijzen waar we den salsa maken. En dan morgen willen we barbacoa maken. Dus mijn vriend had gezegd, ik weet niet of dat wat zo schijn smaken, maar we willen weer proeven. Er zijn vele soorten waar ik kan barbacoa maken, maar dit is een soort dat zit in de schijn smaken, so dat willen we morgen proeven. So nu wil ik je wijzen waar we den salsa willen maken. Dankzij. Okay, dit is wat we dort gebruiken, um das salsa machen von de tacos de barbacoa. Hier haben wir ein Stück 30, 35 Chili de Arbol. Das sind nur heute. Ich habe das mal zutig taub. Und die kann mit weniger Chili, wenn die dort ein Stück wird sein. Du hast von ungefähr 10 Knoblauch oder Chesnick. Crushed Pepper. Hier haben wir groben Pepper. Du hast groben Salz. Hier haben wir 2,5 Eetlepel Schmalt. Wir haben hier Olive Oil. Du hast eine Sippel. En dat zag ik, dat zal een vrij grote bakkelzaan zijn, maar wie dit niet houden, nu hebben we een beetje een hertje, stek 2, 4, 6, 8, 10, 12 kleine bakkelzaan, dat is Roma. En hier hebben we nog een beetje oregano. Einzig gleich oregano maken, een klein beetje, einzig dan niet, dat staat een abgegunt. Maar helemaal gaan, dit is wat we nu gebruiken. Dankzij. Oké, dan wat het eerste doen is dan dat we hier 2 eetlepel olive spalt maken. En dan doen we de sippelen door maken. Kijk maar daar. Hoppa. Die eieren zijn heet houden van nu. En dan de sippelen door maken. En dan goed de eerste dat we dan de bakkelzaan door de spalt. Dan loopt we hier op van ungefähr 5 Minuten durchkerken. En dan wollen we dat Chesnick maken. Ja, dit doen we van ungefähr 5 Minuten kerken. En dan doen we dat Chesnick maken. Dit hebben we nu 5 minuten gekerkt. En dan doen we de Chesnick maken. Dus de ajo. 16 door Chesnick maken. En dan doen we die van ungefähr nog eenmaal 2 minuten kerken. En dan doen we de peperschoten, de chili, de arbol maken. Hoppa, zetten op de smaak. Sippelen, bakkelzaan en dat chesnick, garlic, ajo, knoblauch. Dat is je dan zijn. Ja, nu willen we 2 minuten dat laten kerken. En dan willen we de peperschoten maken. Oké, nu hebben we dat helemaal 2 minuten gekerkt en dan doen we onze peperschoten hier maken. Met zoetig en alles toe. Want die dat versterkt wordt zijn, dan doe je een beetje weniger peperschoten. Maar ik heb hier van even een stuk 30 sterk maken. Nu willen we nog eenmaal 1 minuut durchbroden hier. En dan zijn we uit om die aan de liquadora oder den blender nemen, fijn maken en dan staat eruit. Dan wird peper en zout maken. Nu willen we hier een klein beetje grobe peper maken, zoveel skieren leggen. Dat is klakkert te doen. Du hast es start met grobe peper. En dan denk je een beetje zout maken, zoveel skieren wel. Ik wil je dan een beetje wijzen hier, we hebben allemaal grobe zout, weil het echt lekker allemaal grobe zout. Du hast es start een beetje maken, krakse skieglijven. Ja, bloos, zeer fijn. En dan ik leg er een klein beetje, ik ga door een 4 lepel oregano maken, dat is maar zeer weinig. En wenn je niet oregano legt, dan doe je dat niet maken, maar ik leg dat. Zodat ik dat maak. Dan dit alle top nu nog 1 minuut durchbroden en dan staat eruit en een blender, is een machine aan om er alle fijn maken. En dan hebben we zeer schöne taco salsa. Nu hebben we dat vrij voor 1 tot 2 minuten gekerkt. En dan doen we dat hier zo in de liquadora nemen en doen we schuin goed daarbij. Du
Du hast genoeg notes van de bakkeljan en alles. Nu gaan we dat fijn maken. En dan wil je dat wiezen en dan hebben we salsa. Dat is morgens een salsa van de barbacoa tacos. Oeh ja. En zoals ik zei, wanneer je dat te stuk is met zoveel chili, dan doe je een beetje weniger maken, dan wil je het leggen. Maar ik wil dat nu wezen, wil ik het fijn maken. En dan wil je zien wat dat maar van de stroom klaar heeft. Dankzij. Dan hebben we dat hier nu een liquadora bij aan zo'n machine om dat fijn maken. Dat we dan halve koffel heitet water nemen. En dan willen we dat fijn maken. Oh ja. En dan doen we hier nog dat even vaat maken, met een halve eetlepel. En dan doen we dat nog helemaal gescheit tegen bram. Ja. Oké, nu hebben we dat salsa eruit. Nu kijk je maar dat. Oh boy, oh boy, oh boy. Kijk je maar dat. Oké, nu kijk maar bloos zo fijn dat na zich salsa rogen. Dat is een beetje rood keel. Kraak ze staat. Wow, nu zijn we eruit. Tacos de barbacoa. Yes, en nu kijk je maar dat. Kraak ze staat. En nu maar willen we tacos de barbacoa maken. En daar willen we dat thuis hebben en daar willen we eten. Zeer dankzij, dat is zo einfach, merkt dat ook. Oké, hier hebben we dan wat ze naam de koutong. Anyway, nu willen we de een stukje kerken, dat we het kunnen afschalen. En daar willen we de rijdt maken zum barbacoa maken. Dankzij. Zo, nu hebben we een grote met water. En nu willen we deze koutong hier nemen. En dan willen we de kerken. Vielleicht voor een stunde of zo. En dan gaan we de fan afschalen. En dan willen we dat eeuwige vlees erbij. En dan willen we de kerken zum barbacoa maken. Oké, nu hebben we de tong hier een stunde gekerkt. En nu willen we de afschalen. En dan willen we die laten afschalen. Dan willen we dat morgen kerken met het eeuwige vlees. Dankzij. Ik zie dan met schaaltop kerken. Maar ik dacht, ik wil die liever iets afschalen. En dan morgen willen we die dan met het eeuwige vlees top kerken. Dankzij. Wow, nu kijk maar dat, nu hebben we de tong ganz afgeschaald. Zit over zeer smaak. Nu willen we de 10 stunden kerken met een ander vlees op. En daar willen we tacos de barbacoa maken. Zeer smaak. Dankzij. Oké, dan zijn we nu rijdt om de barbacoa maken. Wat we hier hebben is, hier hebben we 2 balken. Kobalken. Dan hier hebben we een beetje vlees van wat ze naam genakstek. En dan hier hebben we de tong, de koutong. Die hebben we gekerkt en afgeladerd. En dan hier hebben we 4 zeppelen, wat we er even doen, staat. En dan hebben we daar een beetje cilantro en comino een beetje stit, dat we allebei een beetje overstrijden. Kraakt ze staat. En dan doen we daar een beetje chesnek even. We hebben hier about 8, 10 chesnek. En dan doen we daar allebei nog een beetje bakkeljan even. En alle door een beetje staat even, kraakt ze staat. Dat laat vielleicht niet zo smaak als mijn frittertijd, maar kraakt ze staat. Waar dat hier alle een beetje even. Ja. Kraakt ze staat. En dan doen we nog helemaal een beetje wat ze naam cilantro en comino even. Ja, kraakt ze staat.
En dan doen we nog peper. Zoveel peper als je dan wel. Peper en zout. Straks is dat. En dan nog een beetje zout. Grove zout wat we dan doen. Straks is dat. Zo, kijk maar dat. En dan gaan we nog nemen. Wacht een beetje. Oké, nu gaan we het allemaal move. Dan hebben we hier nog druizen loerbeerbladeren. Peerlies. Dan beetje allebei een beetje even. En dan nog een beetje, ze staat een beetje cilantro en comino een beetje staat even en al een beetje dergelijke. Check maar dat kraakt, ze staat. En dan wat we aan doen is dan doen we nog 1,5 liter water napkijken. Kraakt, ze staat. Ja, wat zijn dat wel we gaan dat zal het niet richten. Ja, en we hebben nu 10 stunden zeer zacht kern. We gaan hier niet een wat ze aan de slokkoker. En dat we hier bloos een gusgroepen krijgt. Ze staat, oh kijk maar dat, al een beetje daar hier. Dat vlees staat aan de ene kant. Ja, kijk maar dat. En dan eenmaal een beetje comino en cilantro een beetje even. Ja, krijgt ze staat. Oh, maar joh. En daar wel we dat op 4 brengen. Dan willen we dat stuk 10 stunden kijken. En dan morgens, daar wel we tacos de barbacoa gaan. Dankzij. Woehoe! Ja, nu hebben we deze barbacoa hier bij de kerken. En nu hebben we dat, zoals je kan zien, door ganz rostgedraaid, door een klein beetje opgedraaid. En we gaan, nu willen we dat hier 10 stunden laten zeer zacht kerken. En dan morgens willen we tacos de barbacoa gaan. Dankzij. Oké, de barbacoa heeft nu 10 stunden zacht gekerkt. Nu willen we hem aan checken. Oeh, joh. Nu willen we het vlees eruit versen en dan willen we tacos de barbacoa maken. Dankzij. Daar zitten we. Nu hebben we de barbacoa eruit. Nu willen we tacos maken. Hola, sí, amigos. Nu hebben we hier tacos de barbacoa. Hier hebben we tortillas. Hier hebben we dat vlees. Waar we ons hier een beetje fijn vlees nemen. Dat hebben we 10 stunden gebakt. En daar is dat. En dan wat we dan doen, is dan doe je nog een klein beetje rijve sippelen even. Daar. En hier maakt er niet een beetje cilantro. Dat moet er ook bij zijn voor de meeste mensen. En dan, wat ik dan doe, is, dan doen we nog eigenlijk nog een beetje avocado, of aguacate, dat is dat. En dan, dat salsa wat ik kunt jessen, je weet, dit zooi, heet het salsa. Dat doen we hier allebei een beetje even. Mira. Wel niet thuis, raak je veel bij enemies. En dan doen we dan een klein beetje citroen even, dus dit doen opleiden. Mira. Oeh, dat spreidt mooi roze. En dan een klein beetje zout, dus is dat. Maar dat zie, nu gaan we eten. Een paar winters, zoals ze dat zeggen. Nou ja, dan willen we eten. Willen we dat moeten smaken. Dus als ik immer zei, we willen dankbaar zijn dat God ons wat gezegend heeft. En vandaag heeft ons gezegend met tacos de barbacoa. En nu willen we dat moeten smaken. Ja, Mexico. Toen had je dat te vruchtig gegeten en dat vond dat meer goed. Oh, nou dat salsa. Dat salsa, dat mag je opmerken. Dat is een beetje heet, maar het smaakt zeer fijn. Van hier van Struggle Manitoba. Tacos de barbacoa. Einfach zu merken, dat het een beetje doorwerkt, maar het smaakt zeer fijn. Dankzij.